En goedemorgen, het is weer zaterdag en leuk dat je weer kijkt, want we gaan weer vloggen. Het is weer weekend en heel vies weer. Nou ja, vies, het is droog, maar koud. Het is bij 9 of zo. Ik heb eruit geslapen voor mij nu. Dus ik ga het even mijn dingetje doen. Dan gaan we weer. Om de deur open te laten, joh. Is geen probleem. Kan niet goed zien. Kan niet raam open. Is het verstandig om de deur open te laten? Huh? Is het verstandig om de deur open te laten? Ja, volgens mij zijn ik een beetje te ver weg. Kutrut. Nee, joh, sta ik weg. Ik vind het altijd zo lekker ruiken. Oh, en dit is nu uitslag. Ja. Dank u. Jongens, hoe vinden jullie dit? We gooien dadelijk, ik zeg het je eerlijk, we gooien dadelijk die video erbij. Of nou, we gooien de video erin hoe ik dit ding erin heb gekregen. Zo, klaar. Dus tot zo. Zenmodus om. Ik heb geen muziek meer. Nee, oorlopje in. Nee. Ja. Maar ik heb geen muziek. Dus oh, nou. Nee. Dan gaan we het over paas en bijt hebben. Zullen we het over paas en bijt gaan hebben? Oh, Toontje is vaak vervelend naar de matten. Maar blijf ademen, hè? Moet ik nou die prik zien? Denk ik, oh, maar nee, maar dan moet je niet aan denken aan die prik. Je moet denken aan het leuke dingetje wat je dadelijk in je oor hebt zitten. Je hebt er dadelijk een prachtig sieraadje aan overschot. Dat is veel leuker. Gewoon uitblazen en komt ie. Ah, ah, klaar. Dit is het, de piping. Oh my god. Klaar, bikkel. Oh, ik laat je even bijkomen. Oh, oh my god. Oh. Even zen. Even rustig, meisje, doet het goed. Oh my god, dat was het ergste. Nou, je hebt het nou gehad. Voor mijn handen. Oh, ja. Omdat je zo druk hebt zitten maken. Nee, is het niet. Oh, mijn oor gaat kloppen, jongen. Kijk eens hoe grappig je eruit ziet. Oh my god. Dat is dat buisje waar ik het over heb. Schitterend. Oh my god, wat doe je me aan? Nou, wat doe jij gaan? Ja, jij komt vrijwillig binnen. Ja, jij komt hier binnen. Dat je dit dolgraag zelf wil. Ah! Jezus, mens! Mens? Godverdomme. Gooi het eruit, schat. Ik ga mijn harde schelden ook, hoor. Lekker vies, zus. Best een beetje naar achter te leggen. Ja. Dankjewel. Kan je je voorstellen dat mensen helemaal vol zitten? Ja. Ja? Ik zou echt, ik kijk ze aan en ik denk, oh my god. Ja, maar weet je wat het is? Als je eenmaal begint, dan wil je meer. Het schijnt nogal verslavend te zijn. Ja, met nou, de taart en zo. Ik doe dit en ik vind het oké. Ja, dat zeg je nu. Zit hij er alsjeblieft in? Ja, hij zit er al lang in, schat. Je moet even een balletje erop draaien. Even een balletje en even zorgen. Gaat nog meer pijn doen of is het zo? Nee, klaar. Oh, gelukkig mensen. Sorry hoor, als ik ga schelden. Maar dat geeft helemaal niks. We zijn hier van alles al gewend. Oh, ik ben echt. Ik kost niet mijn auto onder, hè? Maar je ligt bijna op de grond, schat. Ja, je moet even naar achteren. Ja. Even anders krijg je een balletje in, schat. Liggen we ineens met z'n tweeën gestrekt op de grond? Ja, steeds prikken. Ja, schat. Een warm oortje krijg je ervan. Ik heb toch gezegd even. Gaat het goed schoonhouden.
Nou ja, de verzorging is eigenlijk heel simpel. Unicura zeep raad ik aan. Hoe? Die Unicura zeep kan je gewoon in elke supermarkt halen. Dat is de antibacterieel. Ja. Dus lekker met een douche, je kan je haartjes en alles gewoon normaal wassen. Je moet alleen uitkijken dat er geen zeep achter blijven zitten. Ja. Dan vervolgens pak je handpompje, smeert ze het in. Dan kan het een beetje gaan bijten, maar dat is alleen goed, want dan ontsmet die. Ja. En als die volledig ontsmet... Zo, we zijn klaar met boodschappen. En we gaan dan lekker naar huis. Oh. Oh, het is koud, man. Of nou, koud. Het is fris. Waar is mijn zonnetje? Ik wil mijn tuin in. Zeg. Het ging net al regenen. Ja, het ging regenen. Vies shit weer. Maar goed, we gaan weer onder. We hebben dadelijk weer wat te doen. En deze stonden al, maar we gaan eerst even naar de praxis, even een grote plantenbak halen en aarde. We moeten een eigen karretje hebben. Ik heb geen muntje. Wat muziekje, hè? Kijk, dit. Of op je deur. Ik vind alles op mijn deur staan. Nou, we hebben in ieder geval potgrond en een plastic bak voor de moestuintjes. Jee! Zet dit. Om paashazen. In het winkelcentrum. We moeten deze hele bak gaan vullen met aarde. We hebben daar 20 liter water en dat moeten we er dan allemaal in doen. Maar daar stond ook wat, maar daar, dat laten we daar wel gewoon in zitten. Eens even kijken. En dan? Ja. Als het al gaat lekker in de zes. Ja, je moet toch toch zuigen, schat. Ja? En dan gewoon steeds. Ja. Jezus, mag wel. Oh my god, het is zo'n groepje. Volgens mij is dat veel weer vol. Wel? Ja. Nou. Daarom zeg ik, ga daar even zuigen. Zet de film maar aan. Ja, hij staat al. En af en toe even uitzetten. Ja. Het lijkt me net als je het heel nat maakt bij poep. Alleen ik kom er meer mee. Oké. Maak zo min mogelijk zo. Jezus. Nee. Niet vallen. Marineer je kip alvast, ja? Ja.
Peperselie. Baksoi. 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 Ik heb het vergeten laten zien. En dan morgen zien we pas hoe het eruit ziet. Oké. Okay. Ja. We hebben weer een zonnebloem. We hebben 2 zonnebloemen. Oké, wel een leuke zonnebloem, maar waar is mijn zaad dan? Hè? Mijn zaadje zit er niet in. Ah. Van mijn zonnebloem. Fuck. Nou, lekker. Dat is apart. Ja. Let op, de zaadje ligt los in het potje. Nou, er zit helemaal geen potje in, kut. Tijn. Ja, joh, zo'n dubbele, dat maakt ook niet uit. Dat maakt het niet uit? Als het niet uitkomt of zo. Ja. Ja, toch? Oké, dan kan ik dat ook gewoon planten. Ja. Als je wel de bordjes erbij zet, dan weet dat het ook wat is. Ja, dat kan. Veel meer uit tussendoor of niet? Ja! Wat ben je nu ook aan het doen? Weer peperselie. Huh. Oh, cherry tomaat. Oh, die hadden we al. Dat was nog die losse. Dat deed ik nog. Tempo. Kan je nou moeten praten? Tempo. Kaneel, basilicum. Weer. Oké. Okay. Wat zie je? Tempo. Weer een zonnebloem. Oh nee. Goudsbloem. Yes. Goudsbloem. Yes. Oh, hier zit er gelukkig wel een pitje in. Goudsbloem. Yes. Kijk. Wacht even. En ondertussen heb ik al mijn groentjes gesneden. Nou ja, fijn gehakt in mijn blender. Voor de pasta salade. Pasta salade, wat loopt nou? Gewoon voor mijn pasta dadelijk. Pasta saus. Zijn overzicht. Dit is tuinkers van de zinkendroep.
En dit heb ik gedaan met de troep. Mijn zoek zat online maken. En want dit waren alle dingen. Top. En ondertussen is het al bij 5. Tussendoor niet echt toegekomen vlog, geloof ik. We hebben gegeten en daarna ging het even helemaal fout. Zo, mijn licht. Dus ik voel me nou iets lekker en zo. Ja, maar het zonnetje schijnt. Jee. Maar goed, ik ga het even lekker onder zon hangen, want ik hoop het koud. En daarna dan hoop ik me wel beter te voelen. Ik stort ineens helemaal in vanmiddag. Gewoon een beetje een griepgevoel of zo. Nou, dus ik nou echt even niet op te wachten. Wie wel. Dus, zonnebank. Hopelijk misschien even een half uurtje slapen eronder. Dat zou helemaal top zijn. En dan zien we het wel. Dus. Kind aan de drank, aan de bier. Maar zien. Straalbezopen wordt ze ervan. Nou, het is citroen, hè. Dat vind ik wel lekker. En ondertussen hebben we honger. Dus hebben we gewoon die frituurpan aangezet. En de hond van vreet je eigen doodziek. Dus we gaan even lekker een loempje uit je bakken. Oh, donker. Een patatje of zo. Dus. Zo, het is bij 7:30 of zo. Ik ga de vlog afsluiten. Ja. Ik voel me niet zo lekker. Nee. Ja. Ik had frituur aangezet en een grote bek. Maar what you see is not what you get. Ja. Ik krijg heel veel vragen over de laatste tijd. Ja, maar je eet zoveel en... Oké. Je ziet altijd eten voorbij komen, maar ik eet niet alles op. Ik neem of een hapje van of... Nee. Dus, maar goed. Ik ga lekker mijn make-upje eraf halen en dan... Nee, smel even. Gaat ik lekker een beetje tv kijken. Wat ga jij doen? Vervelen. Vervelen. Samen vervelen. Ja, dus bedankt voor het kijken. Duimpje omhoog als je het leuk vond. Even kopklikken als je wil abonneren. Vinden wij leuk. En we zien jullie morgen weer. Doei doei.